Hallo, ik ben Adile Praag. Ik wil u graag voorstellen Olla Caribense. Olla Caribense is een ensemble dat traditionele Antilliaanse muziek speelt. Hierbij moet u denken aan de walsen, dansen, danzas, mazurkas, polka's en zo kan ik nog een reeks ritmes opnoemen. Olla Caribense is samengesteld uit een groep muzici met verschillende achtergronden. Niet alleen qua nationaliteit, maar ook qua leeftijd en muzikale achtergrond. Het is een soort van kruisbestuiving, kun je zeggen. Olla Caribense is opgericht met name om onze traditionele Antilliaanse muziek te blijven eren en bovenal levend te houden. Hoe doen wij dat? Door jonge muzici te stimuleren ermee door te gaan. Niet alleen door het spelen van deze muziek, maar ook door het componeren en arrangeren van deze muziek. En op die manier kun je mensen actief ook bezighouden met de muziek. En natuurlijk mag het dansen niet ontbreken eraan. Dus daar waar samenwerking met dansers mogelijk is, doen we dat ook. Graag nodig ik u uit om contact op te nemen met Olla Caribense om nader met ons kennis te maken. U kunt onze website bezoeken www.ollacaribense.com of u kunt ook met mij persoonlijk contact opnemen op 06 45 10 2223. Wij heten u van hartelijk welkom bij Olla Caribense.